belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Er dreigt een eiercrisis op Curaçao, dat meldt de Extra vandaag op de voorpagina. Door de internationale crisis is de prijs voor kippenvoer en het transport daarvan enorm gestegen. Op dit moment staan er 14 containers vol kippenvoer in de haven op Curaçao, maar de lokale producenten kunnen die niet betalen. Als er niet voor morgen wordt betaald, gaan de containers woensdag terug naar Nederland en kunnen de kippen op Curaçao sterven van de honger. En dat kan weer leiden tot eierschaarste. Er vond een grote brand plaats in de nacht van zaterdag op zondag bij Blue Bay Golf Beach Resort. De brand ontstond in de golfkart garage. Dat betekent dat alle golfkarretjes verbrand zijn. Op dit moment is de golfbaan gesloten en het team van Blue Bay zegt te werken aan een oplossing om mensen zo snel mogelijk weer te kunnen laten golven. Op dit moment wordt onderzocht hoe de brand heeft kunnen ontstaan. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama-nos centro de cliente na telefone 0800-035 de jaluna para viernes voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você transita para sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente horta clapa servibo na e momento que você comini abo. De belastingopbrengsten voor de eerste 5 maanden van 2022 zijn bijna 150 miljoen gulden hoger dan in dezelfde periode dan van vorig jaar. Ook als je kijkt naar wat er is begroot, is er sprake van een stijging van bijna 90 miljoen gulden. Dat heeft het ministerie van Financiën laten weten, die ook aangeeft in het komende jaar verder te zullen gaan met een verbetering van de compliance en een verbetering van de belastingdiensten. De spanning binnen de ACU is de afgelopen maanden flink opgelopen. Gisteren was er een algemene vergadering van de Algemene Spaar- en Kredietcoöperatie gepland. Daarbij waren meer dan 1500 leden aanwezig. Er werd een motie ingediend om de notulen en de statuten van de ACU te veranderen, maar die is niet in stemming gebracht. De vergadering is uitgesteld en er is heel veel overleg intern om te kijken hoe het verder moet met de ACU. In het weekend vonden er 2 schietpartijen plaats. Zaterdag vond de eerste plaats op de Santo Domingoweg, waarbij een discussie volledig uit de hand liep en een man op een ander schoot. Die is gewond geraakt en naar het ziekenhuis gebracht. Zondagochtend op de Franklin Rooseveltweg heeft een bewaker op een man geschoten. Volgens zijn verklaring had de man eerder op hem geschoten, maar dat wordt nu nog onderzocht. Volgens minister Charles Cooper van Verkeer, Vervoer en Ruimtelijke Planning zal eind van de maand worden begonnen met de eerste fase van het opknappen van het wegendek op Curaçao. Die is in slechte staat en Cooper vindt het belangrijk dat eraan wordt gewerkt. Er is voor de eerste fase 10 miljoen gulden beschikbaar, maar Cooper laat aan de Extra weten dat vanwege de hoge transportkosten er minder materiaal kan worden aangeschaft dan in eerste instantie was begroot. Niettemin is hij blij dat de opknapbeurt eindelijk kan beginnen. De jonge honkballers op Curaçao hebben weer een mooie slag geslagen. Afgelopen weekend werd Curaçao Liga Pabau kampioen van het Caribische Little League Baseball kampioenschap. Dat werd gehouden op de Dominicaanse Republiek. Curaçao won in de finale met 3-1 van Cuba. Dit betekent dat ze naar Williamsport in Amerika mogen gaan om deel te nemen aan de World Series van de Little League. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.